Wir laten dich niet in de steek. Wel We zon, hebben het rondje vol, hè. En misschien kunnen we dan, voordat we naar de reclame gaan, nog even een Vendo's liedje. Ja, omdat de zon schijnt, ja, Bart. dat is hier immer in de zoekkoel. Het is hier gewoon lekker zonke, hè. Niet normaal. Ook. Maar wil je niet even zingen? Kom, zingen Wie? maar. Ik kan toch niet zingen? Ja, waar du kent zingen. Doe niet maar. Kom maar, Tom Reus. Nou, Lek. even. Oh, je nog even, joh. En dan... Is alweer de linten in de loop. Dan liggen de jonge flotsen weer te piepen in de boom. Dan plakken we weer veldboeketjes. Emiel en de meetjes lopen lochtig in hun zomerkledjes. Nog even en dan gaan de ramen op. Dan kust de zon ons uit de winterslaap. Lekker zunken, lekker windje, lekker weerke. Lekker dansen door het leven, wie een vinken. Hadden we maar vleugeltjes, dan vlogen we wie de vleugeltjes. Hartstikke lekker zunken, lekker windje, lekker weerke. Lekker dansen door het leven, wie een veerke. We springen gaat toch in de lach. Ja, dat kan je ras, er is nog lachen nog. Dat kan je ras, er is nog lachen nog. Babadabab. Wie is dadelijk?